van harte goedemiddag, goedenavond in Europa. Aruba, Bonaire, Curaçao. Bon tardi. Mijn naam is Dawoud Pique. Christian Karto. Walaikum salam. Sushi Kasper, zie ik hier. Edward Thomas. Zij etje. Cool toch? Ga je naar Frans met taki, hè? Die niet ter, die nog die naar Franse tour. Maar in ieder geval, goedenavond, goedemiddag. Bismillahirrahmanirrahim. Ik ga dan ook gelijk met de deur in huis vallen. Ondanks ik toch een beetje voor jullie zal onderbouwen waarover we het vandaag zullen hebben. Deze live wordt een korte live, omdat ik gewoon een korte statement wil droppen. Alleen dat men weet wat zich afspeelt tussen de bevolking. We hebben allemaal gehoord, gelezen, ook gezien, gemerkt dat de EBS-tarieven zijn gestegen. Jason Douglas Fawaka, German, Saya Seipsa Joga. Je was blij. Hey Fawaka broer, cool toch broer? Vief, je bent ook hier, alles goed? Wie is nog hier? Marie Hoortak. Alles rustig. Morelo Takoma, Seipsa Mipa. Cool toch zwakko? Seipsa nga kukuro dape, uitverkocht ba? Barse Shegimi. Moxie Marion. Oké, je luistert. Ja maar, welkom on board. Vandaag gaan we het een beetje hebben over de bevolking, de Surinaamse bevolking, over Suriname en natuurlijk over de politiek. Maar vandaag gaan we niet flirten. Trouwens, bij mij komt flirten niet voor wanneer je het woordje politiek hoort. Mera, hoe gaat het met je? Toch? Bij mij komt het woordje niet voor. Je hoeft niet van mij te houden, dat zeg ik steeds. Omdat je niet eens van jezelf houdt. Waarom hou je niet van jezelf? Omdat je niet van de realiteit houdt. Want de realiteit, daar zit de waarheid in. En de waarheid is dat het niet goed gaat. En dat het een kleine groep is die Suriname in zo'n put heeft geplaatst. En dat noemen we, die mannen daar noemen we politici. En wanneer ik praat over politici, dan praat ik over alle traditionele politieke partijen, behalve de partijen die erbij zijn gekomen. Maar wie ik wel meeneem zijn de nieuwe partijen die erbij zijn gekomen met oude politici die al een tijdje meegaan. Vandaag wil ik het meer hebben over de rol van Surinaams politiek. En wanneer we praten over de rol van Surinaams politiek, dan weten we dat de politiek geen goede geschiedenis nalaat. Mocht de politiek vandaag stoppen, dan hebben we niks goeds te vertellen of niks positiefs te vertellen over Surinaamse politiek en Surinaamse politici. Maar het spelletje gaat door. Waarom? Omdat de groep kritische Surinamers juist aan het verkleinen is. De groep hypocrieten is aan het vertrippelen. De groep slecht geïnformeerden is zich ook aan het verdubbelen. Maar er is een kleine groep die alles kritisch op de voet volgt en ik bevind me in die groep. Er is ook een kleine groep die geen blad voor de mond houdt. Ik bevind me ook in die groep. En er is ook een groep nationalisten. Ja, mensen die patriotisme tonen. Ik bevind mij ook in die groep. Vooral in die groep die gewoon gaat zeggen wat op de waarheid berust. Ik heb vandaag naar DTV geluisterd, waar televisie kijken anders is. Dat is een motto voor DTV en dat is hem ook. En toevallig, eenmaal mijn best don't idee, ik had al gepland dat ik vandaag live zou gaan. Dat van mijn best don't plan, dan ben ik bij Luku want to san safe, want ik ga niet altijd luisteren. Omdat te mij arki dat me een Pique me reageer en dan zijn ik zo vijandelijk. Steeds ieder die daar is, me hier de sani en dat me fuga. Waarom? De mensen daar, Surinaamse politici, hebben het nog niet door. En vandaar dat ik boos word, toch? Surinaamse politici hebben het nog niet door dat we leven in een andere tijd. En dat deze generatie, wij zijn onze voorouders niet. Zij saklaat bent. Cool toch, mijn brada? Van Friends project, alles cool? Toch, wij zijn onze voorouders niet. Dus de set dat we nu in Roko en mitte, man kan gewoon don set nam tapu. Dan mine boos. Taki konsukuf oefen me. Maar me raak geïrriteerd vanwege het don set na zij konam tapu.
Want if je kan dondon set tapa bevolking, ik deel van bevolking uit, dan vind ik dat meer kon gaan dondon set dat die en de dondon set dat neeroko dan me fugafi. Want je had het beter moeten weten. En heb ik zo geluisterd naar Ricardo Panca, woordvoerder van de NDP. Tek de NDP'ers. Maar je moet de oneerlijke NDP'ers moet je tegen, zodat ze ook in die live komen. Want je weet bepaalde van hun, als ik niet live ga en ze vinden niks, gaan ze ook niet live. Ze moeten eerst luisteren wat ik heb gezegd. En vanuit mijn mening, daaruit willen ze wat hun mening ventileren. Ze hebben geen mening. Ze zijn napraters. Maar goed, dus teksten. Want vandaag ga ik praten en ik ga gewoon zonder aanzien des persoon. En in de meeste gevallen, je ziet dat ik karning, lek van Gwenti. Dat is mijn arki broer Panca, Ricardo Panca, woordvoerder voor NDP, mijn arkamantide naar DTV. Bakadim bamek de enquête bige verifiëer, EBS-prijs, benzineprijs, voor akkoordskommel, alasanidam shikba in zo'n type situatie we gaan opnieuw. Want waarop we ons moeten voorbereiden is dat we in een diepere put zullen gaan. Een diepere put zullen we gaan nu, want men gaat geld afronselen van ons. Om ons opnieuw blij te maken, zogenaamd, met het geld dat ze hebben afgepakt van ons. Dat, aan moment sa, a bevolking Fusranang, de in boom begin toe, aan moment sa gezondheidszorg. Broeia, ik had de gezondheidszorg klem, daarover wil ik het niet hebben, want dat kost de hele lijf. Verplegend personeel, gezondheidszorg, onderwijs, de sandati, nou een heel lijf je hebt van nodig. Het is te veel om op te noemen. Nadat al die problemen, nadat al die prijzen nu opnieuw zullen stijgen, want nu pas we 4 drukking voor EBS-tarief. Als je om een pakje brede ekong, is iemand hier op de hoogte, weet iemand hier ongeveer wat een pak melkbrood. Ik begin bij Fernandes. Wat een pak melkbrood van Fernandes zal kosten. Een pak sneetjes of een pak puntjes. Dan kan ik even vergelijken met de prijs die ik in mijn hoofd heb. Ja toch, want ik heb in mijn hoofd 75 SRD. Tussen de 68 en de 75 SRD zal het worden. Ik weet niet hoeveel het zal kosten. 70. Oké, dus dan ben ik boom. Want tussen 68 en 75 met mijn berekening ongeveer. Toch? 70. Ja, oké. Schrijf het zodat bepaalde mensen het ook zien hier. Wat een pak melkbrood vandaag kost. Ik weet ongeveer wat het zal gaan kosten. We moeten ook weten dat de bus duurder wordt. Ja toch? Brood. En ik brede komoro diri. Dat want taki alasani. Exi, olie, watra, sukru, faya. Alasani komoro diri. Toch? Oké, dat begin onthouden pis dat die. Dat terwijl Surinamers nu met hand in hun haar zitten. Dan komt broeder Panca, Ricardo Panca van de NDP. Ik heb het niet tegen de NDP hoor. Ik ga praten over wat ik van zijn move vind. Toch? Want zoals jullie weten, de NDP heeft sowieso voorkeur bij mij. Om de clean, we naderen de verkiezingen. En ik zeg je nu, de NDP heeft voorkeur bij mij. Na de NDP check ik naar de voorwaarden van de ABOP in de laatste jaar is aan de. Dat is mijn keuze, toch mijn mening. Ik mag zeggen wat ik denk. En daarna kijk ik zo naar de NPS. Over andere partijen wil ik het niet hebben, omdat ik tot zover geen interesse heb. En ik weet ook niet als ik interesse zal krijgen, want er is nog maar 1 jaar. Toch, dus ik zeg het, de NDP heeft sowieso voorkeur bij mij. De ABOP heeft voorkeur bij mij. En daarna heb je de NPS. Dus die 3 partijen naar de partij Sami en volg. Hier een partij ning min elkaar schreef. Omdat men vindt dat tekara partij dat bijna je hoort een partij levend. Maar het is de partij, de verenigde, de vernielzuchtige. Ja toch? Een vernielzuchtige partij. Hoe staat zo maar toch? Maar goed. Juist die UNO, als Surinaamse bevolking, naar slachtoffer. Voor 49 jaar politiek Suriname. De Surinaamse samenleving. Het bedrijfsleven. Alle overheidsapparaten zijn slachtoffer. Alle overheidsbedrijven, alle parastatale bedrijven zijn slachtoffer. Het land Suriname zelf is slachtoffer van politiek
Suriname 49 jaar. Dan kreeg ik vandaag ineens het gevoel. Trouwens, het is niet het gevoel, want dat doen jullie. Alsof Panka mij het gevoel wil geven. Alsof de NDP nu het slachtoffer is. Dus als er mensen hier zijn in die live, ook al wil je in die live komen, mag je komen hoor. Want de waarheid toch moet gesproken worden. Dus de NDP wil me nu het gevoel geven alsof hun slachtoffer zijn van dit beleid. Ja toch, ik praat nu over mijn gevoel. NDP geeft me, ik praat, want waarom zeg ik de NDP? Omdat de woordvoerder van de NDP heeft gesproken. Dat ook hier met kost NDP bakken. Maar te maken aan nou, want je jere zijn er gewoon jere. Je kan breed allerlei stemmen taki. Wat we lezen in 4 taka sequence. Toch vooral als je een hypocriet bent, dan ga je me niet snappen. De NDP, de meeki man virileki, de mana slachtoffer voor social media aanslagen. Waarmee heeft de VAP de afgelopen verkiezingen gewonnen? Hoe komt het dat de VAP de afgelopen verkiezingen heeft gewonnen? En hoe runt de VAP hun beleid? Alles en dan ook alles gebeurt via social media. Jullie zitten al lang aan een kant. En jullie hebben het gemerkt, wanneer ik praat over jullie, dan heb ik het over de NDP. Vandaag wil ik over jullie praten, ja. Ik ben niet geïnteresseerd in jou of next vine harmi, mine takoveri, mine shi, mine yeri, mine arki, mine smeri. Maar usabi bafare ma wina campagne tanga a boys refi fu a alataf kofi jompo. A boys refi collego uit takina via social media de man be honderden fake accounts. En jullie waren zo druk bezig met jullie vriendjespolitiek voering, dan heb ik het nog steeds over de NDP, de ABOP, de VAP, de PL loopt mee, de NPS is er buiten. Is dat niet ook? Daarom maak ik dat dat zo kan zijn. Wie van beteken de Olanga, tak ook mop. Is dat Olanga met tegen NPS mop uit de regering? Sinds 2021. Ja, sinds 2021 met tegen NPS ook mop uit de regering. Dit gaat nergens over en begint te werken naar de komende verkiezingen. Maar nee, je hebt alleen deskundigen daar. En dat dus geen deskundigheidsvoeding heeft dat niet gewild. Of heeft dat niet geaccepteerd of de rokotapping. Dat is hoe je het naar social media, want we leven in de digitale wereld. En we hebben sowieso dat huis aan huis aan Noro Komoro. Alles gaat gewoon precies hier gebeuren via social media. Dat pref u begin set u social media team of u social media campagne. Pref u begin set u sani. Dan no de. Die NDP. Bauroko samen. Na VHP. Bauroko samen. Na ABOP. Bauroko samen in een ondergrond de mij set den tori. Toch? Die u met slachtoffers nou. Toch? Pe u bedrijven nou de u songo. Jullie hebben ook meegewerkt, de goede niet nagesproken natuurlijk. Maar er zijn een aantal NDP'ers nu, en dat is zwart op wit, die in gesprek zijn al bijna 2 jaar, al langer dan 2 jaar met de VAP. Je hebt dan weer een andere groep NDP'ers. Je moet niet schrikken, want NDP bestaat uit delen. Je hebt wel een andere groep NDP'ers die al lang aan de tafel zit met de ABOP. Je hebt een groep NDP'ers die nog steeds zit en die wil zeggen, wij hebben het voor het zeggen in de partij. Dus soi abi aprati binnen een partij. En is dat zolang aprati binnen een pressie, dan zijn ze gemakkelijk om te spelen. Toch? Dus daarom ik mitaki, me wachti de move sawe meki, fos mitek mi stap. Dat panka ook komt idee, kodwensere voorlijk een slachtoffer. Weten jullie wel wie de echte slachtoffers zijn? De echte slachtoffer na mij. Mobige na mij. De echte slachtoffer voor het beleid die sa UNO ondersteunt in een ondergrond na mij. Volees de man srotomi. De man purmif de lobbywan. De man brokomi anu. De mij beleid. Om mijn aanslagen. Om mijn sant op Facebook. Om mijn sansa mi betaki tok op Facebook. Tembe tegu. Ze achtervolgen me. Mijn account is geblokkeerd. Dan dit, dan dat. Dus laat me het beter zeggen. Dezelfde dingen die Marcel Oostburg nu zegt. Of die hij nu roept. Of dat hij nu herhaalt.
Sot San Marcel Oosburg taki. De mais et doen sa uno yerete mi taki. Maar nee. De mens luistert niet naar een alledaagse mens of een normale mens. Terwijl ik geen alledaagse mens ben. Maar de mens luistert niet naar een normale mens. De mens luistert naar iemand. Je moet status hebben. Je moet geld hebben. Je moet een positie hebben. En dan pas gaan ze naar je luisteren. Maar ze begrijpen niet dat dankzij het feit dat we niet naar elkaar luisteren, houden die mensen met een status, met geld, met populariteit en met positie. Die mensen houden ons constant voor de gek. Ik heb niks te maken met wat die onthullingen die nu komen. Ik heb te maken met die onthullingen. Ik had jullie ook gezegd, Panam Case toch, hoe lang zou het duren? Hoe lang zou Panam Case duren? Huh? Pan-Amerika case, hoe lang zou het duren? No, de na schijn de mij koti. Kan dat case voor Pan-Amerika duren langer moro 8 december proces. Dat is ook dat contactie. Bijna alle deskundigen van Suriname zijn al geweest om hierover te praten. Is er wat van terechtgekomen? Niks, noti, nada. Dus uno weer a bevolking ide, naar de probleem voor uno dat onderling. Want er zijn zelfs aboppers. Luister goed samen met die mensen. Er zijn aboppers betrokken in die Pan-American case. Er zijn NDP'ers betrokken in die Pan-American case. Ik heb nog niks gevonden van NPS. Want alle mij kon vinden, we vinden uit. Misre, we vinden uit. Maar mijn libo me kudu sani. Dan is de luku, want nou de agents like Facebook af unu. Nou de agents like unu vind Facebook uit. Unu vind live uit. Unu agents like unu vind uit. Mine spang. Wala mala mag kudu sani. Toch? Maar uno kon pre spelletjes na desma, uno ko pre slachtoffer gi desma, uno ko pre dan we diki want dit soort tori dis ubesap olangak ba. If nou een case voor de 2019 dan saptak sowieso NDP bos sabi in een project ja. Dus dat nou asane bos uno wa yera verhaal dati. Uwa libi vrij, uwa libi rustig, uwa roko, uwa doelsani. Dat uno wan op next te maken en zo wan doet dat pe nou zaak. Misaptak altijd we voera money vakas. Altijd we benadelen de bevolking. We doen dat niet, maar wij willen vrij leven en we willen onafhankelijk leven van jullie. Toch? We willen onafhankelijk. Als jullie niet onafhankelijk kunnen leven van de corruptie, if na corruptie na uno gelooft ook weer naar politiek. Agers we go leg wat eet af, tak vanaf die de mee en mek deel voor as deel uit voor as. A corrupte sector. Die corrupte sector is niet alleen de VHP, is niet alleen de ABOP, is niet alleen de NPS. De NDP maakt ook deel uit. De PL, al die politieke partijen maken deel uit van die corrupte sector die wij politici noemen met een mooie naam. Oké. Dan nou we kon doen leki was slachtoffer de Samsa. Eerst, u aan gebruik 8 december kees mo soru fa u swaki here mi man. En unom vindt dat me feit doen met takasan fasandere. Want bepaalde voelen nooit ete me jeru geen life fukotak over situaties. Maar nou de vanaf Bouterse case me jeru nu. Toch? Bouterse case me jeru nu. Maar niemand praat over de bevolking. No Pan-American case me jeru nu. Niemand praat over de bevolking. Na schoken aan borduur as aan. Tjara bevolking komt erbij. Maar na over een bepaald aspect weet dat die pe bevolking nog heb geen baat bij. Dus neem ons niet mee in jullie rotzooi daarboven. Wij de normale bevolking, we hebben geen tijd om te weten wie gaat vastzitten in een Pan-American case. Kom niet aan onze gelden. Dat zei teki bama awansa u ap inusaka awangi sawe wroko sotranga. Noko fasemoro. Jullie hebben genoeg gestolen, jullie hebben genoeg gedaan. Use tutori, libu money ap chiwansa we verdien, u libe rustig. Want alle prijs is stijg. Behalve de salarissen. Alles is marktconform. Behalve de salarissen. En dan nog heb je Surinamers die thuis zitten. Te kijken van, oh, is Sibrano Pique jaag. Huh? Terwijl is dat boombo taka salaris in no de. Pabe de 8000 SRD in 2020. No de abawarde voor 15 parking. If je no look boom voor toeson. Dan nog is do lukutak na mi etakatori. Na de realiteit, het is de waarheid. If you no love me, they no love true.
En if you no lobby true, in no lobby say if you want a true, na tak de man is potu in one petty. En ze zijn allemaal debit aan. De NDP, VAP, ABOP, NPS, PL, allemaal zijn aan debit. Dus uno compre no an awari domri gimija. Da fast fap me jere pankei takti de na bijna leki. Uno voor a bevolking moest je puno. Waar zoek je hulp? Want eigenlijk, meneer, begrijp wat is dat eigenlijk voor politiek? If na zo lagi aan niveau politiek go. Dus jullie zoeken. Dus we tekenen niet van bevolking ba. We pinnen bevolking ba. Jullie werken al mee met deze om de te pinnen en het moeilijk, zwaar moeilijk te maken. En dan nog willen jullie komen doen alsof jullie slachtoffer zijn. De Surinaamse bevolking is slachtoffer. Het land Suriname is slachtoffer. De Republiek Suriname is slachtoffer. Democratie is slachtoffer. Al die dingen zijn slachtoffers. Jullie niet in de politiek. Jullie spelen jullie spelletje. Ja toch? Jullie van de NDP hebben toch jullie geheime, jullie privé gesprekken met de mensen van de VAP. Jullie hebben toch jullie gesprekken met de ABOP. Jullie zijn toch al bezig te onderhandelen. Waarom houden jullie de bevolking nog steeds voor de gek? Alsof jullie vijanden zijn. Waarom denken jullie nog steeds dat we leven in de tijdperk van mijn oma? Die hebben go bella telesuur, dem go bij fietje coin voor potief ko bel. Het is mij bepaald die ulanga je taki. Tegenwoordig praat ik tot de hele massa gewoon via mijn telefoon. Gewoon vanuit onverwacht. Bosekonder ben ik. En ik praat tot de wereld. En juist in deze tijd willen jullie komen met die oude setjes. Oude die mijn oma nooit naar Parijs hebben gebracht. Dat ben je chamgo. Niet eens Guyana mine doro. Mi wan doro Guyana mano brunsi. Mi wan doro Fransé mano brunsi. Mi wan guabracho mano brunsi. Brunsi wan tanja. Mi wan reisa. Dus de san say be kiss mi oma no charengwa Parijs. Dus uno de no chouga no wan presi. Uno wan lea Libisa presidente le. We wan reizen roko tranga doesan gewoon vrij. Even begrijp me. Toch? Dat gewoon panka ook iemand vier electide na het slachtoffer NDP tron, want VAP is het. In tegendeel, waar in de krant kitikiko. In tegendeel zitten wij als bevolking, NDP'ers, niet-NDP'ers, ontevreden ABOP'ers, ontevreden VAP'ers, ontevreden NPS'ers, noem maar op. Wij ontevreden Surinamers, wij zitten te wachten op een alternatief. En als we nu moeten kijken hoe de situatie in Suriname zich op dit moment bevindt, toch, hoe de situatie in Suriname is nu, dan ziet het merendeel van de Surinaamse bevolking de NDP als alternatief, terwijl ze voor mij geen alternatief zijn hoor. Als het een combinatie is, dan zit er wel wat in. Tenzij ze zijn gaan werken aan het hoofdbestuur. Tenzij ze zijn gaan werken aan die structuren. Weet je wie de grootste slachtoffers zijn? De grootste slachtoffers in Suriname zijn de werkpaarden van de NDP. Meneer Panka, Ricardo. De grootste groep slachtoffers zijn de werkpaarden van de NDP. De mensen die zo hard voor de NDP hebben gewerkt. En die hadden gehoopt op een Lantiroko als de NDP had gewonnen. En de mensen die vooraf hebben gewerkt voor de NDP. Die een Lantiroko hadden gevonden. En nu de deur uit zijn gezet door de nieuwe regering. Dat zijn de echte slachtoffers. Niet de sierpaarden van de NDP. Niet het hoofdbestuur van de NDP. Niet die mannen daarboven, die hypocrieten die rondom Bouterse zaten en het land hebben vernietigd. Niet jullie zijn het slachtoffer. Dus kom nu niet, kom de rollen niet keren. Wij gaan jullie niet kunnen helpen. Wij zitten in tegendeel op jullie te wachten. De NDP is de grootste partij. Ik zeg niet de NDP is de grootste oppositiepartij. De NDP is de grootste partij, politieke partij in Suriname. Er is geen enkel andere grote partij dan NDP in Suriname. En dat gaat niet blijven voor nu. Zelfs de komende verkiezingen hebben jullie kans om opnieuw de grootste partij te worden. Maar dan gaan jullie lekker hard moeten werken. Keihard moeten nokken daar. Trama abif kree, trama abif bari. Desnoods strobi vijanto kong, maar het gaat om de bevolking. En laat me jullie opnieuw zeggen. Mijn voorkeurpartij, we leven al richting de verkiezingen. Dus nu al zal je ongeveer een beeld hebben op wie je zal stemmen. Want er gaat niet veel veranderen. Het wordt juist erger. Ik zeg, mijn eerste keus is de NDP. Mijn tweede keus is de ABOP.
Mijn derde keus is de NPS. Maar het kan gewoon ineens anders aflopen en ik zeg helemaal naar mijn derde keus. Of misschien geen van de drie, maar dan ben ik ook nergens. Toch? Maar dat fawe kon giwafiri leki. Jij, want je praat namens de NDP, Panka. Hoe kom je ons het gevoel geven alsof je op ondersteuning van ons wacht, de Surinaamse bevolking, om jullie te ondersteunen in dit social media gevecht? Bedoel je dat? Moeten we de strijd aangaan via social media? Dus je bedoelt, je maakt die NDP'ers wakker, dat ze de strijd moeten aangaan tegen social media aanslagen van de VAP. En wie zullen die NDP'ers zijn? Het zullen niet de sierpaarden zijn. Het zullen niet de grote boys zijn, want ze hebben geen Facebook-account. Ze volgen niks. Alles waarmee ze zich bezighouden is zichzelf verrijken. En voorbereidingen om te kijken met wie ze zullen werken laten. Dan moeten wij van de bevolking, die het al zo moeilijk hebben. En daar heb je een paar idioten die erin zullen trappen. En ze otekent op de kwa wroko. Ondanks osso heeft de nooit boom, ondanks wroko pres no boom, ondanks de pchim de no nyang, if de ka voorbuurvrouw wifi nomo, of een begi wam chibel te goed. Sosof gos don kostramang sa lever kritiek tap NDP. Faka broer Panka, na model dat Jojo. Is dat jullie plan? Dus jullie willen gratis arbeiders. Laat me je zeggen, VAP heeft betaalbare mensen. VAP betaalt mensen, die mij paisma. VAP paisma sa Edouard Rocco dati. VAP no bel gewoon tak EU of konkot de ododisi no. VAP pai last one money. Je hebt een groepsmassa na de jongen net die man de baka de telefoon reageer. Wama ab bijna 50 account. Wama na bijna 50 account. Alles soort nenga ma abi. En brief me, de meeste VAP accounts hebben een blakke man familienaam. De meeste VAP accounts zijn Pinas, Pique, Fiend, Baldwin, Prior. Wat soort neng de ma abi. Of de mij op bepaalde wakamaneng. Misschien een VAP-account de oprende huishoud. Nou, een VAP-account daar mensen. Look en jasa grond. Oprende huishoud. Nou, of de nep-account voor VAP. Nee hoor, dat is mijn broer. Wie is van NF Abo. Toch? Dus, allemaal sap dat die VAP paimang voor doa sandisi. Maar dat unu gewoon, hoe was dat? Ay, de Apensa, die naam Apensa is ook een VAP-fake-account. Maar volgens mij is die Apensa van Pets Gayadin. Dus we weten niet waar hij is. Als hij voor de ABO praat op VAP, maar die is van Petskaya. Maar op de account voor Petskaya, die heeft een aantal. Want je weet dat hij zelfs niet kan komen met zijn eigen account. If we kan een eigen account met skop en trouwen direct aan Jonkie dat hij. Toch? Dus waarover ik het wil hebben vandaag. O stop pre spelletje naar de sma. Want dat dankzij, meneer Panka, dankzij het beleid sa unovoer. Dankzij het beleid sa de mafia sa bij de landbouwta. Mijn herhaling en mijn tandtaking, omdat naar de waarheid, je nou loopt me of je loopt me naar je zaak. Feit is, de waarheid moet gesproken worden. Het is dankzij het gevoerd beleid van de NDP-regering dat we vandaag zitten in handen van de duivel. En je hebt nog steeds een paar NDP-toppers die meewerken met deze duivels om Suriname dieper in de put te zetten. En dat heb ik gezegd, ja. Toch? De feiten liegen er niet om. Ik herhaal, dankzij de NDP-regering zitten wij nu in handen van de duivel. En het zijn dezelfde mensen uit die NDP-kling, de goede niet nagesproken, er zijn ook niet veel goede, de goede niet nagesproken, die meewerken met deze duivels om ons te killen, mensen. Laat geen van zijn wolf in schapenkleding komen spelen. Die troep daar van Oseer, die troep in Oseer moet opgeruimd worden. Wij moesten eigenlijk horen, als ik vandaag Panka daar had gezien, of als ik Bouva had gezien, of als ik al die mannen daar zie bij Limbo, of bij DTV, want die andere stations volg ik niet. Tegen me lukken Santap Nieuws, of bij Limbo, of bij DTV. Ik kan go lukken Culturo TV, ik kan go lukken Son TV, Son TV. Want dat zo is dat een brokomina ondergrond. Son TV, nog bijna geel ik de dape. Ik denk me nog volg om mijn vastbeschuldiging ook in mijn pikuno. Toch, ik kan arki Glory TV, sabi ik kan arki de mandati. Maar mijn arki trastation. Maar zolang is die de mandape,
komen die mannen praten over wat de VAP niet goed heeft gedaan. Over wat de ABOP niet goed heeft gedaan. Kom praten over wat de NDP niet goed heeft gedaan dan. Pas dan ga ik respect weer voor jullie hebben. Kontegi unom contact, we hebben fouten gemaakt, dat ook ba. Oh, elk mens maakt fouten, dus dan moeten we jullie direct vergeven. Want jullie zeggen het, wij hebben fouten gemaakt. Welke fouten hebben jullie gemaakt? Waar zijn de zichtbare correcties die jullie hebben gepleegd, omdat jullie op de hoogte zijn van de fouten die zijn gemaakt? Toch? Wie is gehangen? Is er iemand opgehangen? Niemand. Niet letterlijk, niet figuurlijk hoor. Maar heeft iemand een post kwijtgeraakt? Oepoer was maar uit NDP, oepoer was maar van positie, hoe kijk je allemaal voor post? No toch? Dat wil zeggen, diezelfde troep komt terug. Niet eens een voorzitter kan ik nog zien. Ik weet nog niet eens wie de voorzitter van NDP wordt. Ondanks mijn voorkeur gewoon blind Jennifer Simons is. Jenny Simons, dat is blind. If one Sunday zou trigger me voor alvast bigger gonna a safe pars. Dan het temi lazy dat Jenny Simons wordt presidentkandidaat of partijvoorzitter van de NDP. De alles maar zat dan baka me kaarten me roepte op dat we bigger luku alvast gonna safe NDP, maar we koite. Want uno ruim op, toe ruim op, dat we staat tafra, dat we taki, want inaf denk je ook kan huis aan huis. Want om eens maar zijn verwacht toe huis aan huis, nou abtung ze voor weet van politiek, waardoor we kies denk dus, me op beschermde smaf me, if you want geen onverwacht, je mitanga me fossi. Yo mitanga team mi fosi, iwan gwe osembo, yo mitanga team fosi, iwan gwa bersaba, yo mitanga team, iwan gwa bernadorp, iwan gwa bigi poika, yo mitanga wan team jongere fosi, fosi yugo takanga desma, want de meeste sma, e bribi de leef unu tenanga no. Dus NDP, dit is apart voor jullie. Kom geen slachtoffer voor ons spelen. We kennen de slagen van de zweep. We laten ons nooit meer pakken. Toch, we laten ons, hoe gaat het? Ja, toch, we laten ons nooit meer pakken door geen enkele politieke partij. Dus meneer Panka, meneer Sapsana set vidisi maar abeda moro zwak set. Ik denk dat Bouta nooit nog bekeuren set is goed. Bouta nooit nog concreet dat mij valde aan. En tegendeel abede bezig is het wansan in een ondergrondba voor een tegenaanval. Toch? Maar unu we ons don kreda samsa. We ons don dat sma musarunu. A bevolking musarunu. A bevolking sa unu schreef kispot in a pina disi. Boutersen zou dit nooit goedkeuren. Een echte Bouters weet hoe ze in het bos zit. Een echte revolutionair weet hoe Boutersen in het bos zit. If Boutersen hem doasan die dat betreft go leverentsrevi. Van waar komen jullie met deze set? Van waar komen jullie met deze set? Ik bedoel ik slachtofferlijk als mij follow aan via social media. Weten jullie dit vandaag pas? Dat VAP bezig is op Facebook. Nadat de mawina verkiezing toch dat van je konti de DTV kodulek slachtofferlijk NDP wordt aangevallen via social media. Uno besa tako ben met huiswerk. Bouten ze zou dit nooit doen voor kokzonkri. We worden aangevallen. Dan ja maar we hebben onze plan B. Zo toe plan B. Jullie hebben geen enkele plan om die mannen aan te vallen. Want die mannen zijn jullie stappen vooruit. Omdat dat tenzij de mannen bezig. Er ook stappen vooruit. We fight to schreefie onderling. Apistensa VAP is het een netwerk uit. Met tegunu de mannen bezig is het de pionnen. De man de bezig, ik pot de schijf of dint op de positie. Tjan de bezig, ik pot de post, aan mij bezet de posten door de maf in. Maar jullie zitten nog daar binnen de NDP, elkaar scheel aan te kijken, vinger te wijzen, hoi groes revi, toch? Want al die dingen, alles aan de comité aan mij, en mekatrobi comité revi, toch? Dus, mino korunu. Ik denk niet, ik heb ergens niet eens het gevoel dat Bouterse trots is op de NDP. Sa epsa noonde, Bouterse kan nooit trots zijn. Nooit. Never. Nunca. Jamais. Joko pre-slachtoffer op social media dat hij mij vali aan. Terwijl de werkelijke slachtoffer naar de werkpaarden voor NDP. De werkelijke slachtoffer naar de propagandisten voor NDP. Want die van de ABOP een paar hebben werk gevonden. De werkpaarden van de VAP een paar hebben een werk gevonden. Maar de werkpaarden van de NDP die zitten thuis. De werkpaarden van de NDP die spinaren nu. Hun zijn de slachtoffers en hun zitten dan op jullie. Jullie van de partij. Ze zitten op de NDP te wachten om te komen met een oplossing of een alternatief op met ideeën hoe we dit zullen aanpakken. En dat komen jullie doen net kleine. Zitten huilen dat net kleine meisjes.
Van we worden aangevallen, hoe? Hoe vaak zijn er aanslagen gepleegd op de bevolking, vooral op onze intelligentie? Hoe vaak zijn er aanslagen gepleegd op onze kasgeld? Op onze zakgelden? Op onze spaarcenten? Op onze belastinggelden? Hoe vaak zijn aanslagen gepleegd? Hebben jullie erover gesproken? Hebben jullie er wat van gezegd? Nee. Jullie hadden het constant over de fouten die de VAP maakt, die ze beter hebben gedaan dan jullie. Want die fouten, je weet, als je iets goed doet, kan iemand het beter doen. In DNA, met de zeker dat kwam af, ababotaki, goeder. Maar, NDP be voorboen, VAP voor moro betre. If NDP corrupt, VAP corrupt moro betre. Dus inom kon tegi uno sansa VAP do of monisa de man teki baka di you gwelipwa olo gidemang en de man diki godoro ina olo. Want efa olo no bede bene 5 jaar de man bo finning. Kan if de man bekos do eto walis dat de man bo finning. Na so finde olo toch? If de olo bede de man, if de olo no bede de man bo vinden, dus de olo pe VAP, pe brunsi na de man feng, pe abo, pe VAP, pe de mij diki no de, na olo sa NDP gwili babaka. De karu kong, de tegu tak luku de olo lati, na sowo go tap deng, na sowo tap deng, jawo ruim op, jawo kenki, jawo du. Maar dat pref udu dati, dat wil zeggen, met één woord, we zijn dus aan ons lot overgelaten, door coalitie, zowel oppositie. En nu wordt er, ondanks we aan onze lot zijn overgelaten, nu wordt er gevraagd vanuit de daders, dus een groepje van de daders, vraagt de slachtoffers om hem te helpen, om meerdere slachtoffers te maken. Dus de daders, een groep van de daders, vraagt aan de slachtoffers om hem te helpen op te staan van waar hij nu zit, zodat hij dan nieuwe slachtoffers mag maken. Waarmee zijn jullie bezig? Hierop zat ik niet te wachten. Hierop zat Suriname niet te wachten. Hierop zaten de NDP'ers niet te wachten. Hierop zaten de werkpaarden van de NDP niet te wachten. Want de grootste groep die slachtoffer is, Ricardo Panka, woordvoerder van de NDP. De grootste groep die slachtoffer is, zijn NDP'ers. De werkpaarden van de NDP die zogenaamde land die rook hadden gevonden. Die groep is slachtoffers. De rest zijn Surinamers die slachtoffers zijn. Maar de NDP is geen slachtoffer van dit beleid. Want jullie hebben collega's, corneutjes die nog steeds samenwerken met deze gasten. En het land gewoon verder vernietigen. Dus waarom komen jullie je voordoen alsof jullie slachtoffers zijn? Nogmaals, want deze live gaat niet lang duren. De bevolking is slachtoffer in deze. Suriname is slachtoffer. De soevereiniteit van Suriname is slachtoffer. De eenheid van Suriname is slachtoffer. Het enigste succes dat er steeds wordt geboekt door politici is om verdeeldheid in stand te houden in Suriname. Jij houdt niet van Cibrano, natuurlijk, je houdt niet van jezelf. Deze mag die niet, die mag die niet, die mag die niet. Geloof me, daar in de politiek houdt niemand van elkaar. Daar in de politiek werken ze samen. Ze hoeven niet van elkaar te houden. Ze werken samen. Dus dit is niet fin Juno. Nogmaals, ik heb helemaal niks tegen de NDP. Ik herhaal het. Mijn voorkeur, mijn 3 voorkeurpartijen. Dus de 3 partijen zijn mi elukuno. Bam bam, omot sepsa. De 3 partijen zijn mi elukuno. Na puur. Eerste partij zijn mi luku. Na NDP. Tweede partij zijn mi luku. Na ABOP. De derde partij zijn mi luku. Na NPS. De trouwen bijna na mi. No abikans. Mi ook traditioneel toch. Duidelijk moet ik openlijk me o stemt of me beweeg traditioneel. Met egi. Dus me begu eenmaal andermaal gericht aan de woordvoerder van de Nationale Democratische Partij, de NDP, Ricardo Panka, Paran, als mij.
Jullie van de NDP is geen slachtoffer van dit alles. Integendeel heeft de NDP, mede door deze andere boeven die zitten, Surinamers tot slachtoffer gemaakt. Dus verwacht niet van ons dat wij jullie op de poten gaan krijgen weer. Alleen dat jullie nieuwe slachtoffers kunnen maken. Jullie kennen die bende, de bende die rondom Bouterse zat daar. Is toch bekend bij jullie? Maar niemand is nog vervangen. De hypocrieten die daar zaten in het hoofdbestuur van de NDP zijn nog niet vervangen. Dus jullie verwachten dat we anders denken nu. Wel, jullie moeten oppassen dat jullie niet in hetzelfde zadel van de VAP gaan zitten wanneer we gaan afstraffen. De ABOP, jullie moeten oppassen dat jullie niet in hetzelfde zadel van de VAP zitten die we gaan opruimen. De NPS, idem dito. PL dat if Jorka no stem, dan heeft hij niet eens 100 stek. Nou, Jorka je PL stem, want ik denk dat Jan is low. Toch? Dus ik wil de nadruk leggen op het feit, wij zijn de echte slachtoffers. Suriname is slachtoffer geworden van het wanbeleid van 49 jaar politiek, vriendjespolitiek in Suriname. En dat is gewoon een feit. Je hoeft geen bewijs te zoeken, het is al bewezen. 49 jaar lang politiek Suriname heeft Suriname nergens naartoe gebracht. En van 49 jaar politiek, dan praten we niet maar over één partij. Dan praten we over de ABOP, we praten over de NDP, de VAP, de NPS en alle bekende partijen die u nu kent. Dus, mensen, mijn naam nogmaals, Dawoud Pique, Akoronboy is geboren, in het district Para, je ziet het zelf. Onverwacht. Bosse Kondre. En dit is mijn statement dat ik vandaag wilde droppen. Als er iemand hier in die live zit, die misschien oneens is met iets, of iemand die nog steeds een vraag heeft, dan mag die komen. Ik wacht ik wacht 1 minuut. En als er geen vragen zijn, dan ga ik mijn avond vervolgen. En jullie netjes bedanken en uitnodigen tot de volgende keer. Maar voor nu wacht ik nog een minuutje. Tenzij er vragen zijn. Boy, vandaag kwam ik iets tegen. Boy, mi ben lobas aan zodanig. Taki, mi ben lobas aan zodanig. Koluku. Mi ben lobas aan zodanig, tide. Tak, dus alles me mag promoten wel. Dus alles mij promoot vrij. Wat is het? Laat me het even snel promoten. Mi lobe valk, man. Beertje Tali. Ik zag het bij jou, Beertje. Pas aan de. Hai, wie wil weer valk. Deze ga ik wel promoten, hoor. Oké, even rustig. Wacht even. No. Wacht even, man. Dit ga ik wel promoten, omdat ik het zo leuk vond. En niemand anders hoor. Het zijn gewoon Edostaanse broeders die iets gezelligs deden daar in Blakawatra. Komen jullie zwemmen? Komen jullie drinken? Asuti koeien? Suyeta pepe? Mo pote eto walesi omdat hij de matak pesari de prisiri de. Mo pote bakat. Het baby bel lobatori. Er komen nog geen vragen. 3, 2, 1, go! Tingelingeling, tingelingeling, tingelingeling. Tingelingeling, tingelingeling, tingelingeling. Atasuti kuyaside. Tingelingeling. Atasuti kuyaside no. Tingelingeling. Komen jullie zwemmen? Tingelingeling. Komen jullie drinken? Tingelingeling. Asuti koeien? Tingelingeling. Suyeta pepe? Pepe? Luko aan het wa. 3, 2, 1, go! Ai, als hij zo met die de heer die bezig en geloof me, brief me, mi belobing. Maar mensen, broer, we moeten een nieuwe groepje zo politiek bouwen, gaat het mooi komen. Ja, sowieso, Jacob Jozef, we hebben sowieso dat soort dingen op schema. Maar zoals je weet,
Je kan niks in Suriname doen zonder paisa. Ik kan aba wani, ik kan aba denki, ik kan aba idee, ik kan aba wilskracht, kennis. Niks gebeurt zonder paisa. Ik zie dat er geen vragen zijn. Dus ieder was... niet dat jullie allemaal of met alles eens zijn. Maar er zijn geen vragen. Dus me begoeren. Aan het tak na bakatem mop uit de live. Dat we kunnen reageren. Want de pinas, de Pique, de plet, de marengo, de akudo, de apensa, de karkong. Wat soort ning, wat soort Baldwin, Jeffrey. Wat soort vastning. De account voor Chan Abi. De fake account voor VAP op zo'n blakke maning. Dus kodak miko in een live. Dat is je een Pique kost me daar. Maar look een Pique is refek kosamang. No, na ma hinders don en baka. Kodak kwam af abop ko live. Dat is je wat je ko kosamang. No, na ma VAP is don en baka. De set dat ko ouro. Dan tramane langamang, tramane bradi ede, tramane rastaman, brief me. Dus het neemt dat naar de neem voor de account voor pets gadin. As sneki dati. Maar goed, Chanté van Melissa, je bent laat hoor. Altijd je lucky. Mensen, saludos. Mesar sote. Max, met jij kan ook zo even. Maxje. Sapsa, you want it? Zo, dit was het. Ik stel mezelf verantwoordelijk voor alles dat uit mijn mond is gekomen. Maar ik stel me niet verantwoordelijk voor hoe jij je zal voelen nadat je de waarheid hebt gehoord. Fijne avond en dit was Dawoud Pique.